Zevenheuvelen organiseert zaterdag 17 juni en dinsdag 20 juni talenten testen voor jeugdige hardlopers. Kinderen tussen de 12 en 17 jaar kunnen hier aan meedoen. En wanneer blijkt dat deelnemers beschikken over het nodige hardlooptalent, mogen ze gratis enkele weken met Team Zevenheuvelen meetrainen. De testen zijn op de atletiekbaan in Brakkestein. Gekoelde aardbeien uit een automaat. Sinds kort kan het in Malden. Daar staat een automaat waar mensen dag en nacht aardbeien kunnen kopen. Het echtpaar Vullings is inmiddels op een leeftijd waarop ze beide minder willen werken. En daardoor werd de bezetting van de winkel een probleem. Ik ben op het idee gekomen om een aardbeienautomaat te doen, omdat wij het wat rustiger aan willen doen. Onze bezetting van de winkel werd een probleem. Nou, en dat geeft voor ons meer vrijheid. Door gekoelde aardbeien in een automaat te verkopen, hopen ze de verkoop een nieuwe impuls te geven. Mocht het goed lopen, komen er wellicht meer automaten te staan. Als dit slaagt en we moeten hem te vaak per dag bijvullen, dan zullen er meer bij moeten komen. Ja. We denken dat de klantdienst natuurlijk enorm zal worden, want zo'n lekkere aardbeien als dat wij hebben, vind je nergens. Een boek vol slechte slogans van bedrijven uit Nederland werd woensdagmiddag gepresenteerd in het Cultuurcafé in Nijmegen. De Nijmeegse journaliste Tefke van Dijk verzamelde samen met collega Christine Liebrecht de afgelopen jaren de meest slechte of grappige slogans van bedrijven en verzamelde die in het boek Ik verf tot ik sterf. Het boek werd woensdagmiddag gepresenteerd met onder meer een lezing over het belang van slogans en een slechte sloganquiz.